Welkom bij het programma Gewest Friesland. We laten alle weken we reportages zien die er vroeger wien in het programma Van Gewest tot Gewest. Dat wie voor de nationale televisie. Maar wij hebben een eigen man die dat al hier regelen. En dat wie Johan van der Zee. En die er nog gelukkig om aan tafel te zitten en met te praten over die periode. We gaan weer waarom naar 1963, want ik wil eerst even wat van weten. In 1969 is de Lauwersmar makke. Wie eerst de Lauwerszee en een dik van kwam. Lauwersmar. En dan komt er een hele mooie reportage uit en die begint heel poëtisch. Reeds in de 12e eeuw begon men het verloren gegaane gebied weer terug te winnen, aangemoedigd door de sterke natuurlijke aanwas. Vooral de verschillende kloostergemeenschappen deden hier verdienstelijk werk. De steden Dokkum. De Lauwerszee moest dicht. Dat vonden niet alleen die oude monniken, maar ook de Friese en Groningers van de 20e eeuw waren ervan overtuigd. Ja. En wat u's aangeeft, zat wij hier in dit massale appel zitten, willen wij alle bezielen door dat oude lied. Dat binnen is ik in de streets, in diezelfde blanke Hans dat joet dat hij de streets in gaat. Dat hij het oude volk bewaren, dreigt zijn storm en twingerij. Dat zullen wij als Friesen zwaren, oudvaars er, wij mij. De Lauwerszee ging dicht op 24 mei 1969. Koningin Juliana is vanmorgen vroeg op Lauwersoog aangekomen om de afsluiting bij te wonen van de Lauwerszee. Binnen 3 kwartier moeten de laatste 2 caissons het sluitgat worden ingevaren. De koningin en ook de minister Bakker en andere gasten zullen dit meemaken aan boord van de veerboot Johan Willem Frieso. Even vast af, hè. Niet klimmen, hè. Zet hem maar op. De Lauwerszee is dicht. Al 4 jaar nu. De spuisluizen bij Lauwersoog zijn al een vertrouwd beeld geworden. Hier vandaan zijn duizenden naar Schiermonnikoog vertrokken. Iedereen die weet dat de afsluiting van de Lauwerszee op een politieke vergissing berust. En daarvan uitgaande vinden wij dat de inrichting van het huidige Lauwersmeer, dat die op een zo natuurlijk mogelijke wijze moet geschieden. Dat wil zeggen dat de natuur eigenlijk zoveel mogelijk zijn gang moet kunnen blijven gaan in dit gebied. Dat is voor ons als boeren van de Raagsterpolder van het allergrootste belang dat de Lauwerszee zich gepoldert. Want voorheen dan stonden we hier bloot aan overstroming met het zeewater.
En met gewoon eb en vloed, dan had men er geen hinder van. Maar met een flinke noordwestenstorm, dan kregen we het zeewater over het land van de kwelder hier, van de Raagsterpolder. Het is hier allemaal wel goud. En het ligt hier ook wel goud. Maar ja, wie hollen lijst dat er open bleven was, daar hebben we door willen. Maar eerst moet je een rijbewijs krijgen en dan een woning kopen. En dan een kaart erachter. En dat kost allemaal extra inkosten. In Zoutkamp is men nog steeds niet blij met de grote verandering. De vissershaven daar ligt niet meer aan open zee. Veel vissers hebben al een ligplaats in de nieuwe vissershaven van Lauwersoog gevonden. Straks, als de nieuwe visafslag daar klaar is, zullen alle Zoutkampers op Lauwersoog liggen en is Zoutkamp stilgevallen. Vroeger toen met kleine bootje, toen hadden we deze nog niet. Maar toen zaten we altijd binnen de Oostmoord. Tot hier naartoe, want dat dek toe. En nou ja, dat was gewoon een broedplaats voor de garnalen en voor de kleine visjes. Maar nou dat spul dicht zit, nou dan kan wel 1,5 uur stomen. Dan is het ook door en boel. Geen spierstroom, dat je net een zinkpuur hier. Naast een betere beveiliging door de nieuwe dijk was verbetering van de waterbeheersing het belangrijkste argument voor de afsluiting van de Lauwerszee. Door de lage waterstand van het Lauwersmeer kunnen Friesland, Groningen en Drenthe hun overtollige water gemakkelijk hier kwijt. Deze brede uitlaatsluizen bij Lauwersoog transporteren bij laag water op het Wad weer door. Het gevolg is een wisselende waterstand op het Lauwersmeer, waardoor soms stukken droog vallen. Water dat voortdurend in beweging is redelijk schoon, hoewel dat hier wel eens betwijfeld wordt. Hoe warmer het is, hoe groener het water wordt. En we hebben ook een behoorlijke droge periode gehad, dus dan wordt er weinig gestroomd. En groen water, wat wil dat zeggen? Nou, ik wil niet direct zeggen dat het vervuiling is, maar het wordt er niet schoner op natuurlijk. Ik dacht dat we in zijn totaliteit kunnen stellen dat het water van het Lauwersmeergebied op dit moment van een behoorlijke kwaliteit is, waarin de vissen bijzonder goed kunnen gedijen. Het blijft uiteraard zaak om die veralging nauwlettend te blijven volgen. Verder zijn wij van mening dat het van heel wijs beleid zou getuigen wanneer in dit gebied nu eens geen activiteiten gepleegd zouden worden. Inrichten, activiteit plegen, dat kan altijd nog. De natuur, die moet hier maar zijn gang blijven gaan. Er is een natuurgebied, ontoegankelijk voor het publiek, bewaakt door 2 jachtopzieners. Er groeit nog niet veel, maar door de wisselende waterstanden is het een ideaal gebied voor vogels. Er zijn zelfs flamingo's. Nou, ik dacht dat hier met een jaar of 4, 5 ook even druk was op een Friese meer. Het zit er dik in. Hoopt u het? Nou, hopen niet. Voor een hele hoop mensen is het niet te hopen, maar die zoeken de rust op. Ja, ik vind het een bijzonder aantrekkelijk gebied. Dit vaarwater, dit drooggevallen meer, of drooggevallen is het natuurlijk bij gedeelte, dat biedt zoveel mogelijkheden, vaste aanlegsteigers die er zijn. Er zijn heerlijke plaatsen om te zwemmen, ook voor de jeugd. Dat is juist wat ons bekoort. En de meer ervaren
zeiler of schipper, laat ik het zo samenvatten dan, die heeft de mogelijkheid om hier door de sluizen het Wad op te varen. Dus de eerste paar jaar hebben we dus even moeilijk gezeten met oog op dat dus de bodie weg was, wat niet onze hoofdverdienste was. Dat was 2 jaar, zeg maar. En nu is dat dus weer op de oude voet, wat de omzet betreft. Wat voor mensen krijgt u? Dus dat zijn dus veel mensen die dus zo op doorrit zijn, zo dagjesmensen die met de auto uit zijn. Dus en dan de mensen, zeg maar, dus vooral Duitsers. En dan de mensen van de jachtjes. Wat is er voor dorp veranderd? Voor dorp is dit veranderd dus dat er op het ogenblik al 7 Duitse gezinnen wonen. Dus de huisjes worden verkocht aan de Duitsers. Wir sind gern hier, weil direkt Natur im Gegensatz zur Großstadt und der Strand hier ist nicht zu überlaufen. Anfangs war es für mich etwas zu ruhig, aber ich finde es doch jetzt sehr schön. Ja, man kann sich mal so richtig erholen, entspannen. Man denkt gar nicht mehr an zu Hause. Mhm. Haben Sie hier auch eine Wohnung? Ja, ein kleines Häuschen. Is er heel recent een plan bekend geworden dat er een groot recreatiegebied komt in dat Lauwersmeer. Kan dat dan zomaar? Dat zou in die plannen ingepast kunnen worden. U doelt op het gebied De Rug, ter grootte van ongeveer 200 hectare. Daarvoor hebben zich, zoals je ook in de pers hebt kunnen vernemen, enkele gegadigden gemeld om dat gebied in te richten, particuliere gegadigden. En dit gebied is nu nog vrijwel maagdelijk. Het gebied heeft een verblijfsrecreatieve bestemming volgens die streekplannen. En het is zeer wel mogelijk om dit erbij in te passen. Ja, het wordt niet te druk. Doordat er nu ineens wat... Maar gelet op de grootte van dit gebied, 9000 hectare, is het zeer goed mogelijk om dat daarin te passen. Er is een te grote toevloed van recreanten. En wij zijn van mening dat met name in dit nieuwe gebied duidelijk het maximum moet worden vastgesteld wat hier mogelijk is. En dat daar dan maatregelen voor moeten worden getroffen dat niet boven dat maximum wordt uitgekomen. Is er actie te verwachten van de kant van de vereniging? Dat hangt van de situatie af. Als er bijvoorbeeld toch een militaire oefentrein komt? Dan is de kans inderdaad redelijk groot dat wij ons daartegen zullen verzetten. Het ministerie van Defensie gaat er nog steeds van uit dat hier militair oefenterrein komt. Toch is er, net als bij al die andere aangewezen gebieden, geen zekerheid over. Op dit moment heb ik eigenlijk weinig redenen om eraan te twijfelen. Of liever gezegd, er is voor mij nog geen aanwijzingen dat er geen oefenterreinen zullen komen. Maar uiteraard is dit voor mij natuurlijk ook moeilijk om goed te kunnen beoordelen. Het wordt wel aangetwijfeld. Als u wat ik in de kranten lees, dan wordt er inderdaad aan de inrichting van de militaire oefenterreinen getwijfeld. U weet ook... Uit ambtelijke kring heb ik geen informaties die in die richting wijzen. Dat zouden we erg wel jammer vinden. Dat zijn rustverstoorders, vinden wij. En dat is voor de recreatie en ook voor het vogelbestand nu niet zo gunstig, dacht ik. U bent er niet voor? Ik niet, nee, absoluut niet. En ik denk in het algemeen dat mensen het hier liever niet hebben. Weet u er iets van of het gaat gebeuren, ja of nee? Is daar zekerheid over? Er is nog geen zekerheid over. Er is wel over gesproken en geschreven. Maar er zit nog misschien nog een kansje in dat het ook in Brabant komt. Maar zeker weet ik het niet. Ik kan er geen officieel bericht om doorgeven.
Dat weet ik niet. Hoe reageert u op een opmerking van meneer Mansholt bijvoorbeeld? Die zegt het is een wandaad geweest om de Lauwerszee dicht te maken. Ik ken die uitspraak van de heer Mansholt niet. Ik weet ook niet op grond van welke motieven hij het gedaan heeft. Ik ben het niet met hem eens. Ik dacht dat het juist was dat dit gebied is afgesloten wat betreft de kustverdediging. En wat de inrichting betreft biedt het vele mogelijkheden. Er kunnen natuurgebieden ontstaan. Uit een hoofde van landsbelang heeft de regering het gewenst geacht dat hier oefentreinen komen. Er komt een aanmerkelijk stuk landbouwgrond bij. Dat allemaal al dacht ik dat het een juiste beslissing was geweest. Prachtig historisch materiaal vanuit 1969 met het eerste caisson te plak vinden. Ja. Dat is heel mooi materiaal. Friesland raap, de Lauwerszee maar dicht. Ja, natuurlijk. Ja. Nee, dat snap je dat. Maar dan is juist dat iedereen eigenlijk zwaar had om de goede natuurbeleving in die Lauwersmar waarom te krijgen. Ja. Hè? Is dat een no-show? Is dat slagen? Nou, ik denk het wel een beetje. Ja. Ik weet het net. Ik kom er eigenlijk nooit. Dus nee. Ik had er mensen moeten oordelen over. Maar de rieden militairen dan denk ik van... Ja, maar dat is toch echt alweer raar, hoor? Oh, nou ja. Net mee is dat oefenterrein. Ik ben ook ja, oké. Dan valt dat weer wat bij. Ja. Goed, dan heeft hij moment daar geen zwaar nee. Wij gaan naar 1987 even een aardigheidje. Piel. Kom dan. Kom gauw. Kom maar. Ja, kom maar. Is lekker, kom maar. Piel. Je bent het bestuur der Vereniging tot Bescherming en Behoud van de dorpseend te Rijperkerk. Ja, dat klopt. Zag je het in het reglement van 2 maart 1939. Wat is dat voor vereniging? Nou, dat is dus een vereniging. Door in 1938 gingen we dus echt dorpsein. En om die wat te beschermen nou. En bij de winter, wanneer had er dus, als ze geen voer krijgen kunnen, dan we ze bijvoeren. En je maakt het wetter wat die op haar en al vanwege mij, hè, met ijs. En nou eerder dat ze stadig is, bent er natuurlijk een hele grote wilde eind bij kwam. Dat zeiden we, daar hebben we nou bergen eind. Ieder kan, zowel man, vrouw, inwonende kinderen of dienstpersoneel, lid worden van de vereniging zodra hij of zij de leeftijd van 16 jaar heeft bereikt. Is dat nou zo? Ja. Ze kunnen er lid worden zodra ze 16 jaar winnen. En ben je al heel lid? Haast het hele dorp is als lid. Ik ben dus van de heer Hoos en Hoos zo'n beetje. Dan hebben we dus een ledenwerving houden. En nou, de meesten ben dus wel lid worden. Dus eigenlijk het contributie is 30 cent in de jaar. Dat is net zo. Dat is eigenlijk net vol. En dat, maar ja, daar kunnen we er wel van rondkomen. Verleden jaar een contributie hebben we 65 gulden 85 opgebracht. De verlating 110 gulden 94. En de verlating van de eindekwoorden 106 gulden. En dan gingen we een totaal van 282 gulden en 80 centen. En daar ben ik uitgegaan. Ik lees nog even wat voor u het reglement. In den winter zullen op een aantal plaatsen bijten in het ijs worden gehouden, aan te wijzen door het bestuur. En zullen de overtollige woerden geflapt en verkocht worden en het geld in de kas gestort. Wat had ik al in, hoor? Dat wordt net meer in, want het is echt onmogelijk om de woerden erbij bij te krijgen, want die mij net sketten worden in deze bebouwde buurt. En daar ben je met op het zin in begonnen? Ja, daarom. En daar zit wel een hoop woerden in. Dus ik moet zeggen, je moet daar rekening krijgen
op één eind. In die zin. Dat ik gewoon best gewoon bij wij zo de meerderheid een beetje inslinken. Nou, dat hebben we die en wij halen instanties die wij dus daarvoor gaan moesten, hebben we dus even onwest en daar is finaal niks aan te doen. Je kunt de jerken ooit net de bewijs krijgen als maar via de natuur. Dus wij kunnen er echt niks aan doen. Dat het zelf dus zou blijven. Dan wil ik nou de notulen maar vaststellen en tekenen. Hij heeft de vrijheid wel onderwonen en de warp zijn en die wij meer willen. Daar hebben we dus daar hebben we de vrijheid net voor. Nee, er zijn helemaal geen mogelijkheid. Want ook het hangen van de korven wordt door lawaai van beest bedorven. Sluit u dan ook veel mogend aan, al voor de dorpseend hebben staan. Ga eend en nest er niet forceren, dan zou dit beest allicht er ook nog emigreren. Bevorder er de levensstand van welk soort vogel in ons land. Maar geef u voor die 30 cent in het hele jaar en kom present. Op onze eendenclub, vergadering bijeen, werp niet met slinger en met steen. Prachtig. Ja, geweldig. Heel mooi. En gaat het nou om een einde of om een gezellig iets? Beide. Ik uit het dorp zijn bij ons, wies mij en ja, om beide. Ja, ik ben zelf hier op de veert en dan, ach, dan voorde je wat, hè? Ja. En, maar die eindevriending is ook ook zo gezellig. Altijd een hele mooie jongen. Ja, 1 keer hier, maar fijn, hè? Maar succes hij net, hè? Dat zijn won net. Nee. Kom maar. Kom dan. Piel, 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 piel. De vereniging Dorpseend uit Rieptjerk. Ja. Hoe komt het erbij? Ik heb door Rieptjerk rijden en dan verkeersborden zien mij eindelijk erop denk wat het deed. En, nou ja, en in de krant te lezen dat het er is. En ja, een heel merkwaardige vereniging natuurlijk. Nou ja, ik zou zeggen van het is een aardig ietsje, ja, dat zei ik. Ja. Ja, 30 cent betalen de meesten, meer ik net. Maar het was een serieus ding. Ja, ja. Maar wel maar in de achterholen van, we zijn maar een aardig ietsje aan de gang. Maar dat liep men dan misschien net zo goed zien, maar toch wel alleen maar, goh wat een leuke grap. En dan geven we maar trouw. Ja, goed. Nou, ja. En in elk dorp ben je nog een, dus wat dat betreft dan gaan ze heel leuk. Ja, goed. Maar daar gingen ze dus verkeersborden met eindrop. Eindrop, goed. Eind. Dat is ik de eind van deze aflevering van Gewest Friesland. Tak een weekend ben we er weer met allerhande oren reportages uit van het gewest. Onder dag.